Laat me jou nou even beschrijven. Jouw aura ademt esthetica in levende lijven. En kennelijk verken ik met kennis je lichaam en ziel. Zichtbaar fragiel, maar hou me koest en koester jou van top tot teen. Van je kruin tot je, jij toont schoonheid ten voeten uit. Ik zie wel hoe het loopt, wordt nooit een blok aan je been, dan stop ik ineens. Die pauzes zijn zo waardevol. Maar laten we beginnen met dat ik mijn zinnen heb gezet op je intellect, het is echt zo. Oppervlakkigheid is een ver van je bedshow. Want je bent geen twijfelaar, je bent één persoons, onafhankelijk, queen size. Vorstelijk draag jij die kroon als koningin die haar troon met plicht en passie bewaakt. Onderdanen zonder schaamte met slimme acties verslaat. We zoeken evenwichtig de balans tussen affectie en behoefte. Kus me alleen als je van me houdt. Yu Corsao, familie uit Banda Bao, samen bij grote knip, je haar los. Rode string, blote bips, bekijks, maar je gunt ze niet eens. Je ogen en je blik in een ogenblik werd jij een visionair. Criollo, Latina, Portugees, Libanees, een wereldse mix. Nog wat Macamba bloed, maar dat zegt me niks. We hebben ellenlange gesprekken over lekker ontspannen op plekken in het universum die de rest van de planeet nog moet ontdekken. Zij vertelt me over Tula, ik vertel haar over bloedwraak. Culturen turen naar de Balkan en het Caribisch gebied. Ik zie nu iets en dat is dat zij iets in me ziet. We lachen om oud zeer, niet verbouwereerd door liefdesverdriet. Herkenning stond op de planning en wij kwamen onze afspraken na. Standaard vastberaden. Onze harten samen. Voel de kracht, ja, en pak mijn hand maar. We gaan.